Hallo Sandra, ken jij nog een toepassing van het onmogelijke voor op de website van Humo? Jazeker, deze gaat over het volgende leven van de mensen. Dat is interessant. Dan kan men in de interviews van Humo vragen wie hij of zij denkt te zullen worden in zijn of haar volgend leven. Inderdaad, er zijn twee manieren om aan te tonen dat men een volgend leven heeft. De eerste manier is simpel. Beeld je eens de tijd in toen er nog geen enkel leven of bewustzijn was op de planeet. Als ik me dat moet inbeelden, moet ik me het niet inbeelden, omdat er toen nog geen enkel bewustzijn was. Dat is niet zo makkelijk als het lijkt. Inderdaad, en het niets kan enkel zichzelf of het niet zijn. Maar toch komt het eerste leven dan uit het niets. Dat komt omdat het een mirakel is, dat voor het eerste leven gezorgd heeft. En dat mirakel is dan voor herhaling vatbaar, zodat men na de dood via dat mirakel terug tot leven kan komen. Dat is dan enkel maar een kwestie van tijd. Ik begrijp het. En wat is je tweede manier om aan te tonen dat er zoiets als een volgend leven is? Beeld je eens in dat er een bol bestaat, die onder elke omstandigheid onbreekbaar is. Wat weet je dan over die bol? Ik heb geen idee. Dan weet je dat die bol onder elke omstandigheid al altijd onbreekbaar is geweest. En dezelfde logica gaat op voor de doden. Men zegt dat de doden, onder elke omstandigheid enkel de doden kunnen zijn. Dat betekent dan dat de doden onder elke omstandigheid enkel maar de doden geweest kunnen zijn. Maar omdat dat niet zo is, is het dan een mirakel dat de doden onder elke omstandigheid meer dan de doden of levend zijn geweest. Inderdaad, de doden kunnen meer dan de doden zijn en dat mirakel is voor herhaling vatbaar. Dat is maar een kwestie van tijd. Nu je tweemaal hebt aangetoond dat er altijd soms als een volgend leven bestaat, vraag ik me af welk muzieknummer hier volgens jou bij past. Ik vind Wander in Star van Portishead hier goed bij passen. Een uitstekende keuze. We'll be right back.
Thank you.